Bert is uit logeren bij zijn broer Bart, dus hij is er niet. Maar ik ben vannacht niet eenzaam. Nee hoor, want ik stop dit kussen gewoon onder Bert zijn deken. En dat lijkt het net Bert zijn lichaam. Zo. En dan pak ik mijn tekening hier van Bert's gezicht en leg die op het kussen. En nu lijkt het net of Bert hier ligt te slapen. Hè Bert? Kiedoekiedoekiedoel. Hè Bert? Nu is het dus net hetzelfde alsof mijn oude vriendje Bert hier ligt te slapen in zijn bed als altijd. Goed zo Bert. Wat rusten Bert. En het is weer bedjestijd. Net als altijd. Dus klim ik in mijn kleine bedje. Nou zie je wel. Het is net hetzelfde als altijd, hè? Goed, Bert. Hé, Bert. Bert, weet jij misschien ook waar witte wolkjes vandaan komen? Hé, Bert. Je weet wel de wolkjes die langs de hemel dreven? Vraag je je nooit af waar die vandaan komen? Bert. En dan zegt Bert. Nee, toe, ik probeer te slapen. Oh, sorry Bert. Makker Bert, slaap maar wel in je nachthemd van flanel. Hé Bert, weet je wat het is? Dat is een slaapliedje. Wil je de rest van het slaapliedje horen, Bert? Bert. Bert. En Bert zou zeggen, niet toe, ik wil alleen maar slapen. Jep, dat zou hij vast zeggen. Als hij hier was. Maar hij kan het niet zeggen. Want hij is er niet. Het is niet hetzelfde, Bert. Bert, het is niet hetzelfde, het is anders. Bert. Bert, ik mis je zo erg. Want je bent er niet, Bert. Bert, toe, kom terug, Bert. Bert. Bert, het is niet hetzelfde. Wacht eens even. Hij is er morgen weer. En als ik dan wat zeg, geeft hij antwoord. En dan is het weer hetzelfde. Niet waar, Bert? Wilt rusten, Bert? Fijn. Weer in bedje. Daar gaat hij. Heel goed, Bert. Wilt rusten, Bert? Rusten, Ernie. Bert, wees dan toch stil. Ik probeer te slapen.